Dit zal een van de onderdelen wezen tijdens de Waardenstrijd op 11 juni van dit jaar. Vereniging de Noordelijke Frieske Waarden vond het tijd om voor de jonge Rijn wat op te zetten. Het 10 verschillende soorten van spultjes hebben we bedacht. En dat is zowel kennis, dus ja, wat voor soorten komen er eigenlijk al je voor. Maar ook sterk wezen en toekwezen. Maar ook bijvoorbeeld in elkaar zetten van houten hekken. Of waar is het toekste met het achteruitrijden van een trekker en zijn oude skammelkarren. Het stiklaan efter de borkerij van de familie Seinstra in Noordburgum zal omtoveren worden tot het toneel van de Waardenstrijd. Waar in Nederland wordt dit nou eigenlijk georganiseerd? Dus we hadden eigenlijk het idee, hebben we een beetje vanuit Nieuw-Zeeland helpen. Daar had een Young Farmers Contest. Nou, dat is eigenlijk in Nieuw-Zeeland dat een hele grote wedstrijd onderling tussen jeugd van waar is daar de toekste boer. En eigenlijk wil wij ook zien dat we dit evenement, het is nou voor een Noordelijke Friese Waarden, maar misschien kunnen we het bijvoorbeeld groter maken. Ambities genoeg bij de vereniging. Zij willen met de Waardenstrijd een zo breed mogelijk publiek omloeken, zodat een soort mensen in de kunde komen kennen met het natuur- en landschapsbeheer. Iedereen die maar meedoet, dus zowel de agrariërs, maar ook als bijvoorbeeld het voetbalteam denkt van goh, het is een leuk team, uit je bij jou iets op met een team. Je hoeft net per se een agrariër te wezen of een agrarische achtergrond, het is voor iedereen bedoeld tussen de 16 en de 34.